Welkom lieve mensen bij weer een nieuwe aflevering van Scheldemondig. Mijn naam is Riksta de Bode en ik heb vanavond een hele bijzondere en krachtige jonge vrouw in mijn studio. Veerkracht typeert haar. Ze is een enorme inspiratiebron voor mij omdat ze altijd kijkt naar hoe kan ik mijn hart volgen en wat is daarvoor nodig. Veiligheid speelt een belangrijke rol in haar leven en dat heeft haar bij haar grote passie gebracht. Welkom Elsa Hermans in de studio. Hartstikke fijn dat je hier bent vanavond. Vertel eens eventjes, hoe ben jij in Zeeuws-Vlaanderen terechtgekomen? Ja, dankjewel. Leuk om hier te zijn. Ik kom eigenlijk uit Bergen op Zoom en we kwamen hier altijd op vakantie. En eigenlijk als klein meisje zei ik al, later als ik groot ben, dan ga ik in Katzand wonen. Dus na mijn studie ben ik hier naartoe gekomen en nu woon ik hier. Wat gaaf. Dus eigenlijk wist je al als klein meisje van, je had iets met de zee, je had iets met outdoor sporten, met water. Dus je werd geraakt door het mooie Zeeuws-Vlaamse hier en je dacht eigenlijk al vanaf heel jongs af aan van, hé, ik wil hier graag wonen en werken en mijn leven leven. Ja, ik kwam altijd op een camping in Zuid-Zanden en ik was daar gewoon gelukkig. En ik wilde op een plek zijn waar ik gelukkig was. En als ik niet hier was, dan wilde ik hier zijn. Dus dacht ik, ja, waar vind je geluk? Dus dan ga je er naartoe. Ja, wat mooi. Dus eigenlijk al wist je al vanaf heel kleins af aan dat je iets wilde gaan doen waar je gewoon blij en gelukkig van werd. Dus dat zegt iets over dat je eigenlijk al vanaf dat je heel klein bent weet waar je hartje naartoe leidt. Eigenlijk wel, ja. Ja, wat mooi. Toen je in Zeeuws-Vlaanderen terecht bent gekomen, hè, vertel eens eventjes hoe jouw leven is gegaan vanaf het moment dat je die beslissing hebt genomen om naar Katzand te komen. Ik studeerde eigenlijk eerst voor grafische vormgeving. En toen ben ik daarmee gestopt en ik moest iets gaan doen van mijn ouders. Dus toen kwam ik een job tegen in een surfshop in Katzand. En dat was natuurlijk perfect, want het was en in Katzand en ik had een job. En ik was van plan om dus nooit meer weg te gaan. Alleen, ja, je hebt toch wel een papiertje nodig en ik was leerplichtig. Dus vanuit daar eigenlijk was wel het doel, ik wil hier blijven. En ik ben toen eerst begonnen in een studiootje en in een tent op een camping voor 2 jaar. En pas later kwam er een appartementje en een stagebedrijf. En eigenlijk alles wat ik deed was zorgen dat ik mijn opleiding hier kon doen. Mijn afstuderen hier kon doen. En zodoende ben ik gewoon hier geaard. Ja, en je bent lekker blijven hangen en volgens mij ben je helemaal happy hier. Ik ben helemaal happy. Ja, want we kennen elkaar van stal, van de paarden. Daar gaan we het zo meteen nog even over hebben, want je hebt vele passies. Ja. Naast de zee ook de paarden. Want je bent echt een outdoor girl, hè? Dus als ik kijk naar wat je in die surfshop deed, je was helemaal bezig met surfen en met heel die surfer scene. En surfte je zelf ook? Ja, ik heb een tijd gekitesurfd. Ik deed heel veel skaten. Ik denk om die periode was dat mijn volledige identiteit. Alles moest met de zee en met surfen te maken hebben. En vooral zoveel mogelijk op het strand zijn wanneer het maar kon. Mm-hmm. Dus wat je zegt, ik heb veel passies. Dus het begon eigenlijk op het strand en nu is het ook naar de stal toe verplaatst. Ja, mooi. Dat kitesurfen, heeft je nou dat... want op een gegeven moment ben je dus in Katzand in aanraking gekomen met de KNRM. Daar werk je als vrijwilliger, dus heb je ook een enorme passie voor. Ja. Vertel eens even, hoe ben je daar terecht gekomen? Dat is een lang verhaal. Ik heb eigenlijk door het kitesurfen heb ik een groep vrienden leren kennen van de strandwacht van de gemeente Sluis. Mm-hmm. En ik heb hun altijd wel verteld dat ik de boot van de KNRM toch wel heel cool vond. Maar ik ben ook best wel een scheidluis. Dus ik durfde niet naar binnen te gaan bij de KNRM, bij het station. Want ik dacht, je moet daar ook bij de reddingsbrigade voor zitten. Of in ieder geval ervaring hebben. En dat had ik niet. Mm-hmm. En toen kwam er eigenlijk op een gegeven moment... heb ik een cadeau gegeven aan een vriend van mij, een oud surfboardje. En hij wilde als dankjewel ervoor zorgen dat ik mijn droom kon waarmaken. En dan was ik hier meevaren met de Winifred, de boot van Katzand. Mm-hmm. En in combinatie met een andere goede vriendin van mij... die eventjes bij het station had geopperd... goh, ze woont naast het station, ze werkt naast het station. Misschien... is dan nog wel eens een leuke opstapper. Mm-hmm. En ik ging eigenlijk niks vermoedend daar dus een keer een avondje kijken. En toen kreeg ik een redvest in mijn handen. En het was liefde op het eerste gezicht. Ja? Echt? Ja, het was fantastisch. Vertel eens even, hoe voelde dat? Ik heb er heel weinig woorden voor nog steeds. Maar het is heel magisch. Ik denk voor mij dat het... ik heb met kiten uiteindelijk een ongeluk gehad. En voor mij was het toen de eerste keer dat ik weer een soort van positieve ervaring had met de zee. Mm. Zo machtig op zo'n boot en dan door die golven breken.
En toen ik hoorde dat er ook nog mogelijkheden waren om opstapper te worden, dacht ik, dit om de 2 weken doen. Vind ik geen slecht idee. Dus, daar teken ik voor. Ja, zodoende. Ja. Ja. Want je vertelde dat je een ongeluk hebt gehad. Wil je daar iets meer over vertellen? Ja, ik ben begonnen met kiten in 2014 en in de zomer eigenlijk alleen. En in 2016 wilde ik doorpakken, het jaar dat ik in die surfshop ging werken. En aan het eind van de zomer heb ik met kiten dus een ongeluk gehad. Heb ik mijn enkel lelijk gebroken en dat is tot op de dag vandaag nooit hersteld. Dus op een gegeven moment moest ik noodgedwongen toch het kiten achter me gaan laten, buitensport achter me laten, skaten achter me laten. En ja, die identiteit waar ik het eerder over had ook laten gaan. Want het kon gewoon niet meer. En toen kwam daar de KNRM. En toen? Want ik kan me voorstellen dat toen je dat ongeluk kreeg, hè, Elsa de outdoorsporter, Elsa de kitesurfer, Elsa de, de sportgirl, zeg maar. Ik kan me voorstellen dat het ongeluk gewoon ook mentaal en emotioneel heel veel met je gedaan heeft. Klopt dat? Ja, gaandeweg. In het begin was het nog een beetje zo van stoer, heb ik battle scars. En dat appte eigenlijk nadat de zomer voorbij was en alle kiters ook weer weggingen. En ik dus mijn vriendengroep kwijtraakte en met mijn gipsbeentje op de bank zat. Kwam eigenlijk een beetje zo van, wie ben ik nou eigenlijk zonder kiten? En door het hele traject heen, dat is een periode van 2 jaar geweest met nog een operatie, kwam eigenlijk steeds meer duidelijkheid dat alles waarmee ik mij identificeerde er niet meer was. En als je niet meer kan zijn wie je denkt dat je bent, wie ben je dan? Dus ik had geen identiteit meer en ik was daarin mezelf volledig kwijt. En ik wist ook niet wat de toekomst zou brengen, want zonder kiten, zonder surfen en zonder buitensport, wat is dan een toekomst? Ja. Dus ja, dat brengt je wel naar een mentaal dieptepunt. Ja. Minimaal is ook naar een dieptepunt gebracht. Ja. Heb je toen hulp gezocht? Wat heb je toen gedaan? Ben je toen... Ik heb het eerste jaar heel veel hulp gehad van een hele goede vriend van mij. Die heeft me vooral een soort van spiritueel geholpen. Meer om te leren waar gedachten vandaan komen. En om eigenlijk terug te gaan zoeken van wie ben jij? Wat hoort bij jou? En wat is puur negativiteit die jou je zo laat voelen? En hij heeft me heel erg geholpen om dingen weer in een ander perspectief te gaan zien. En vooral te gaan zien van ik ben niet wie ik ben niet de sport, ik ben mezelf. Ja. En ik kwam erachter dat ik eigenlijk wel heel creatief was. Ik begon te realiseren van, ik doe een buitensportopleiding, die ik wel gewoon ben gestart. Op krukken, door het bos, met krukken een boom inklimmen, met krukken over de hei lopen. En dat ik dacht, als ik dit allemaal gewoon gedaan heb, dan ben ik misschien toch eigenlijk wel een heel stuk meer dan wat ik mezelf nu geef eigenlijk. Ja. En toen was het moment in 2017 dat ik echt op mijn allerdiepste punt was. En toen was er een videoshot van een kitesurfer, Nick Jacobsen heet hij. En die presentator vertelde over hem dat hij kite voor zichzelf. Hij is toen dat jaar wereldkampioen geworden. En hij kite voor hem. En het maakte niet uit wat mensen ervan vonden. Ja. Hij deed zijn eigen show. En toen dacht ik, weet je, misschien moet ik ook mijn eigen show gaan opvoeren. En ik heb toen wel besloten, ik ga 1 ding doen. Ik ga sowieso weer kiten. Ik ga herstellen en kiten. En daar ga ik alles voor doen. En dat was voor mij mijn keerpunt. Ik heb, het is nooit hersteld, maar ik heb ook niet opgegeven toen. Oké. Want dat typeert jou ook, vind ik. Hè? Als ik jou een beetje heb leren kennen, jij bent echt een doorzetter. Als het niet lukt, dan kijk je hoe het wel lukt. Ja. Als er geen plan A is, dan is er altijd wel weer een plan B tot en met Z. Dus dat vind ik enorm inspirerend aan jou. En als je het dan hebt over je proces van herstel en dat dieptepunt van je ongeluk tot aan waar je nu staat, dan heb je ook een heleboel andere dingen ontdekt over jezelf. Ja. Want wat is er nog meer op je pad gekomen nadat je dat ongeluk gehad hebt? Nee, uiteindelijk eerst een hele hoop uitdagingen. Want als je in Katzand wil wonen, moet je ook geld hebben. En na mijn ongeluk kon ik natuurlijk niet werken in de buitensport. Ik kon niet bij die kiteschool meer aan de slag. En ik had 1 ding en ik ga hier niet meer weg. Dus ik ben toen gaan solliciteren voor een baan op een receptie. En toen kwam ik er eigenlijk achter dat ik dat ook wel heel erg leuk vond.
Dus nu werk ik al een paar jaar bij Hotel Noordzee in Katzand. Met heel veel plezier. En ben ik bij de KNRM ook gaan ontdekken dat mijn passies nog wel verder reiken dan alleen watersport. Maar ook techniek eigenlijk wel heel erg leuk is. Ja, fantastisch. Dus je hebt eigenlijk een beetje, als ik het zo hoor, heb je een hele andere relatie gekregen met de zee. Ja. Wil je daar iets over vertellen? Over, hè? Want je hebt natuurlijk ontzettend veel gedaan bij de KNRM. Ik kan me ook voorstellen dat je allemaal stoere verhalen hebt. Wat waren voor jou de mooie momenten, de stoere momenten, de momenten waarvan je echt super blij werd, wat je daar allemaal hebt gedaan als vrijwilliger? Kun je daar iets over zeggen? Ik denk dat voor mij het meest gave moment was, wat ik ook niet had verwacht, was toen ik in de trekker mocht rijden. Bij ons op station zijn we heel klein. Dus het belangrijkste is dat iedereen alles leert, zodat we ook met een kleine bemanning altijd uit kunnen gaan. Dus ik kreeg toen een rijles in de grote trekker. En dat vond ik echt heel gaaf. Zodanig gaaf dat ik nu ook gewoon als chauffeur mag rijden ermee en de boot kan lanceren. Gaaf. En toen, dus dat. De trekker, de Unimog, het kusthulpverleningsvoertuig, ja, dat is gewoon prachtig. Tuurlijk. En als je op de zee bent, want je zei het net al een beetje van ja, dat is een magisch gevoel. Dat is gewoon, als je met golven speelt en als je kan surfen op de golven, als je de stroming mee hebt, dan hoor je mij door de headset roepen. En we hebben 1 keer per jaar een helikopteroefening. En we hebben om de 5 jaar een training, wat echt heel vreselijk is. Dan moeten we onder water in een cabine een onderwaterontsnapping doen. Maar als je dat dus volbrengt, mag je uiteindelijk met de helikopteroefening gehoist worden op zee. Dus dan komen ze met een winch naar beneden en dan ga je mee een heli in en dan vlieg je in één keer over de Westerschelde. Dat is ook wel heel kicken. Dat is toch? echt heel kicken. En als je bij zo'n reddingsmaatschappij werkt, dan kan ik me ook voorstellen dat er moet ook gered worden. Ja. Dus je maakt ook wat mindere dagen mee of mindere momenten. Kun je daar iets over vertellen? Ja, zeker. We hebben ongeveer tussen de 30 en 40 alarmeringen op een jaar. Waarvan gelukkig 90%, zoals wij dat zien, leuke acties zijn. En daarmee bedoelen we dat het acties zijn zonder menselijk leed. Maar ik heb afgelopen jaar een melding meegemaakt die voor mij wel impactvol was. Dat was een zoekactie naar een suïcidaal persoon. Die was in verwarde staat voor het laatst opgemerkt dat hij in het water was geweest. Dus dan met 2 boten, met een helikopter, met politie zoeken naar die man. Want hij kon ook nog in de duinen zijn. Ja. En dan ben je in het donker. Je wordt eerst uit je slaap gewekt. En dan voordat je het weet zit je in die auto. Ja. En dan sta je naast politieagenten in de duinen met een zaklamp te zoeken naar iemand waarvan je niet weet in welke staat hij verkeert. Ja. Of dat hij nog leeft. En of je hem gaat vinden. Want je zoekt naar elk bosje en denk je, goh, als hij daar ligt en zou hij er zijn. Ja. Dus dat was denk ik wel voor mij een van de eerste keren dat ik dacht van, ik doe wel iets belangrijks. Want wij zijn er nu samen met al die andere hulpinstanties en we hebben hem kunnen vinden. Oh, gelukkig. Dus, en hij is oké met hem nu? Ja, wat het laatste wat we mee hebben gekregen is dat hij gewoon oké is. Dus, gelukkig. Dat was dan ook al fijn om af te sluiten. Ja. Dat je na heel die nacht zoeken dat je hem vindt en dat hij oké is en dat hij met de juiste persoon mee naar huis komt. Ja, en dat hij hulp heeft gekregen en dat hij nog steeds oké is. Ja, fijn. Ja, dat is toch het mooiste. Hè? Als je bent natuurlijk een mensenredder, dus dan is het ook fijn als je daar Ja, als ze te overleven is wel leuk. Ik heb gelukkig verder nog geen dodelijke slachtoffers meegemaakt of echt drenkelingen. Ze hebben het op het station wel gehad, maar in de tijd dat ik er ben nog niet. Dus dat is ook wel positief eigenlijk. Ja. En wat zijn je toekomstplannen met de KNRM? Want ik hoorde je net iets zeggen over die trekker. Heb je daar nog ambities in om daar nog bijvoorbeeld een rijbewijs in te halen of zo? Ja, ik zou heel graag uiteindelijk mijn vrachtwagenrijbewijs halen. Om chauffeur te worden van die KHV. Ja, dat lijkt me echt heel cool. Ik zie het je zo doen. Ja? Ik zie het je zo doen. Ja, fantastisch. Ik vind dat lijkt me gewoon heel tof. Dat je daarin kan stappen. En ik weet niet, het geeft een heel erg empowering gevoel als je achter het stuur zit. Dus kan ik me iets bij voorstellen. Dat is eerst mijn opleiding afronden binnen de KNRM. En als ik dat allemaal binnen heb, dan hopelijk komt er vooral financiën vrij om mij die opleiding te laten doen. Super. Naast het KNRM gebeuren heb je ook nog een andere passie. En dat is jouw paardje Luke. Ja. Ja. Wanneer is hij in jouw leven gekomen? 23 juni 2020. Toen is hij geboren? Toen is hij geboren. En jij hebt hem geboren zien worden? Ja.
Ah, fantastisch. Ja, ik was bij heel de zwangerschap gevolgd bij zijn mama. En op 23 juni was hij daar. Ik was nooit van plan om een paard te kopen. Maar Het leven loopt zoals het loopt. En hij is nu 3,5. Dus ja. En wat zijn de lessen die je van Luke hebt geleerd tot nu toe? ja, heel veel. Ik ben met hem de natural horsemanship wereld ingekomen. En toen kwam ik erachter dat paarden wel een hele hoop meer zijn dan zoals ik heb leren paardrijden vroeger. Mm-hmm. En ze zeggen bij ons op stal wel eens, you pick your poison. Mm-hmm. En dat betekent dat op je pad komt waar je mee geconfronteerd wordt eigenlijk. En dat is hij ook. Het is de liefde van mijn leven, maar hij is ook mijn grote spiegel. Ja. Dus af en toe word je geconfronteerd met jezelf. En dat is niet altijd even leuk, maar wel heel leerzaam. Ja. En ik kan me ook voorstellen als je al een keer rock bottom hebt gezeten en een dieptepunt hebt gehad of meerdere, vanwege het hele ongeluk en alles, dat het ook mooi is als je daarin gespiegeld wordt en alles wat je daarin weer van hem kan leren over waar je op dat moment weer naar mag kijken. Ja, ik denk dat hij heel erg aan mij heeft laten zien hoe krachtig ik ben. Mm-mm. Ik denk dat ik mezelf heel erg weggecijferd heb heel veel jaren en een beetje in een slachtofferrol heb gezeten. Mm-hmm. En door hem, hij is alles behalve zwak. Ja. Hij staat zo stevig in alles wat hij is. Mm-hmm. En dat is heel mooi, want ik herken daarin dus eigenlijk de kant die ik ook in me heb. Maar waar ik nooit licht op heb laten vallen. Ja. Eentje die wel degelijk leiding wil nemen en leiding kan geven. Ja. En voor zichzelf op kan komen. Cool. Ja, Hoe gaaf is dat? ja eigenlijk wel gaaf. Ja, want als je dan zo kijkt naar hoe je leven is gelopen en alles wat je hebt meegemaakt, dan is het eigenlijk ook een soort organisch proces van levenslessen. En dat het leven zich ontvouwt zoals het zich ontvouwt. En dat je daarin ook weer gewoon geluk en wijsheid kan vinden. En joy en happiness. En, Go with the flow. Ja, mooi. Ja. Je zei tegen mij bij de voorbereiding ook iets over dat Luke mij zonder filter is. Ja, ja ik kan best veel denken. En ik heb best een sterke mening. Maar ik filter tot op zekere hoogte wel. Zullen mensen daar soms ook een mening over hebben. Maar ik filter meestal wat ik uitspreek en wat ik zeg. En ik kan heel slecht tegen mensen die zich autoritair opstellen. Iemand die leiding neemt vind ik niet erg. Maar iemand die uit een machtspositie boven me gaat staan, dat kan ik niet hebben. Alleen ikzelf, ik hou dat op afstand en ik probeer daar een weg in te vinden. Maar doe ik niet. Die accepteert dat niet. Die accepteert dat niet. Nee. En dan krijg je best wel 500 kilo, wat heel duidelijk laat weten dat autoriteit niet oké is. En heel erg laat weten hoe belangrijk respect en vertrouwen zijn. En hoe belangrijk het is dat dat in balans is en dat dat hand in hand gaat. En voor mij is dat, op een gegeven moment dacht ik, jij bent mij. Ja. Alleen, ik filter dingen en jij kan dat gewoon niet. En dat moet hij leren, want hij is pas 3. Maar het is wel heel mooi en ook heel confronterend om te zien wat voor iets ook in je kan zitten. Mm-hmm. En hoe belangrijk het is dat je dat ook in banen kan sturen, zeg maar. Ja, en dat hij je daarin eigenlijk ook meeneemt op je reis naar... als ik dit zie, of als jij mij laat zien dit stukje van mezelf... wat kan ik daar weer voor inzicht uithalen? Wat kan ik daar weer mee? Hoe voelt dat voor mij? En daar groei je alleen maar van, volgens mij. Ja. En, met hem heb ik vooral gewoon een band ontwikkeld. Dat je nu een paard hebt van 3 jaar waarmee ik kan lezen en schrijven... die met me meezwemt in de zee. En dat ik denk, hoe cool is dat? Ja, dat en alles in vrijheid. Ik kan met hem in Liberty spelen. En ik denk eigenlijk is het heel bijzonder dat je alles op een soort van zielsbeweging kan doen. Ja. Soms staan we oog in oog tegenover elkaar. En de andere keer dan ligt hij op mijn schoot te slapen, zeg maar. Ja, fantastisch. Ja, ik echt heerlijk. Je zei op een gegeven moment ook iets over... de zee zal altijd een onderdeel zijn van wie ik ben. Ja. Hoe voelt dat voor jou? Als een heel waardevol iets. De zee is ongelooflijk krachtig en uniek. En ze kan heel veel geven en ze kan heel veel nemen. En ik vind het gewoon heel mooi dat ze in mijn leven een rode draad is geweest van begin tot nu. En dat ze nu elke dag een onderdeel van is. Ja. Ik bedoel, ik zie het weer als ik naar mijn werk loop en ook als ik weer naar huis ga. Ja. Dat is toch veel beter dan de avondspits op de A2. Kan ik me iets bij voorstellen. Ja.
We gaan nog heel even kijken naar een filmpje wat je hebt over jouw acties bij de KNRM. Dus laten we dat even doen. Geweldig met die zon. Mooi. Kun je daar iets over vertellen over hoe dat voelde voor jou om op die boot te stappen en de acties die je daar gedaan hebt? Ja, dit is van de oefeningen. Het is gewoon van de leuke momenten dat we even een camera mee hebben. En het is gewoon een beetje plezier op de vrijdagavonden in de zomer. Maar ik denk dat dit wel heel mooi weerspiegelt hoe super gaaf het is. Ja, en hoe groot je passie is voor de KNRM, denk ik. Het is wel een onderdeel van mijn leven. Ja, mooi. Hartstikke leuk. Je zei ook nog iets over... want je hebt een ring en daar staan golfjes op, toch? Ja, heb ik van mijn moeder gekregen om eigenlijk al veel langer. De quote voor mij altijd is geweest, is heel cheesy, maar hij is wel waar. Is you cannot stop the waves, but you can learn to surf. Ja. En ik denk dat ik steeds meer en meer die waarheid ben gaan zien door mijn leven de afgelopen jaren. Dat je kan de golven niet stoppen, maar je kan er wel iets mee doen. Ja. En dat is eigenlijk heel gaaf als je eenmaal kan surfen. Mm-hmm. Dat is ook een heel magisch gevoel. En dan word je steeds beter in naarmate je het vaker oefent. Precies. En als je valt, dan sta je gewoon op. Ja, gaaf. Elsa, ik wil je heel hartelijk bedanken voor je verhaal, voor je komst in de studio. Ik vind je een enorm krachtig en inspirerend mens. Ik denk dat je heel veel mensen geraakt hebt met je verhaal, want we kennen allemaal tegenslag. We kennen allemaal de momenten dat het anders loopt in ons leven dan we verwacht hadden. We kennen allemaal de momenten dat we even op de bodem van de put zitten en het allemaal even totaal niet meer zien zitten. Dus dank je wel voor het delen van je verhaal en je moed en je kwetsbaarheid om hier te komen om ons daarvan iets daarover te vertellen. Dus heel erg bedankt. Dan wil ik de kijkers heel hartelijk bedanken voor het kijken naar deze aflevering van Scheldemondig. Ik hoop dat jullie net zo geraakt zijn door ik als het verhaal van Elsa. En dat mocht je moeilijke momenten in je leven hebben, dat je de uitspraak van Elsa weer even naar boven kan halen van... Je kunt de golven niet tegenhouden, maar je kunt wel degelijk leren surfen. Dus Elsa, nogmaals dank je wel voor je komst. Heel graag gedaan. Ik hoop dat het heel goed met je gaat en dat je je weg vindt bij de KNRM. En heel graag tot de volgende keer. Ja, dankjewel.